Er is nooit een eerste keer aan dit bezoek. People who come for the second time will see different things. Als je voor de tweede keer komt, zul je andere dingen zien. I'm from Northern Ireland. Ik kom uit Noord-Ierland. My daughter lives in Germany. Mijn dochter woont in Duitsland. And some of her family lives in Holland. En een aantal van haar familieleden woont in Nederland. And they think it's a beautiful city. En die vinden het fantastisch. I've never been there. Ik ben er nooit geweest. I'm waiting an invitation. Wacht een uitnodiging. Can I put down some ground rules, please? Zal ik wat regels vertellen? I will let you take photographs at the end of each section. Aan het eind van elk onderdeel mag je foto's maken. Okay. Questions. If it's a good question, I'll repeat it at the beginning of the next session. Als je een goede vraag hebt, dan zal ik het aan het begin van de volgende sessie uitleggen. And if I can't answer it, I'll go. En als ik niet weet, doe ik zo. Oh, he's good. He's good. I had one translator who was awful. Ik had eerder een hele slechte vertaler. No matter what I said, Los van wat ik zei. And you don't need translation for that. If I'm too fast, tell me. That's okay. It's good. And if I use words which are unusual, tell me. Ja, hij vraagt als ik het snel doe, dan moet ik het aangeven als ik het niet weet ook. How many people are reasonably good at English? Hoeveel mensen verstaan Engels? Nou, ga een ziekenhuis. You'll get it twice! Zo, hoor. And you still won't understand it. Nog steeds snap je niet. There are 3 parts to our tour. This is the first part. Er zijn 3 onderdelen, dit is de eerste. The second part is down at a garden. Het tweede stukje is bij een tuin. We'll link it to Joseph of Arimathea. En we zijn gelinkt aan Jozef van Arimathea. If you take photographs of me, I charge. Als je foto's neemt, gaat het geld kosten. The third part is down at the tomb. Het derde deel is bij de tombe. This is called Skull Hill. Dit is de schedelheuvel genoemd. Some people call it Golgotha. Sommigen noemen het Golgotha. Anybody Latin? Verstaat iemand Latijn? In Latin it is Calvaria, which gives you Calvary. In Latijn heet het Calvary. Het komt van cavalerie. Have you been to the Church of the Holy Sepulchre? Zijn jullie in de grafkerk geweest? Some have. Some people go in and go, oh no, Een aantal mensen die zo deden. it's so ornate. Het is zo'n geweldig ornament. And some people are okay. En sommigen vinden dat leuk. It depends your tradition. Het hangt een beetje af of je uit de traditie komt of niet. They will tell you that is definitely what Jesus died and rose again. Daar zeggen ze dat hij gestorven is en opgestaan. Ja. And they may be right, En misschien hebben ze gelijk, but they may be wrong. maar misschien hebben ze het verkeerd. Because we don't know exactly. Want we weten het niet precies. For the reason that nobody stuck a stick in the ground, put an X and says X marks the spot. Vroeger is er geen bordje gezet bij al deze plekken. It was 325 years after the death of Christ that they began, Pas 350 jaar na Christus zijn ze die plekken gaan vastleggen. that they began to say the Church of the Holy Sepulchre was the right place. Toen pas hebben ze besloten dat de grafkerk de plek was. We will not say this is definitely the place, Daarom zeggen wij niet dat dit echt de plek is. but we'll tell you Maar we vertellen je, it might be. het zou kunnen. He's good. Yeah. Because I told him, if I'm loud, you're loud, soft, soft. If I do that, you do Hij that. heeft het verteld om hem exact te volgen, ook in alle tonen. I'm a very passionate Ik person, ben erg gepassioneerd. and I get very enthusiastic and excited. En ik word erg enthousiast en blij. And I have to, because it's early morning and you're not awake yet. En ik moet wel, jullie zijn nog niet wakker. Okay. Let me explain why I think this is a possibility. Laat me uitleggen waarom dit logisch is. 4 things. 4 uur. First, behind us are the walls of Jerusalem. Achter je zie je de muren van Jeruzalem. You've all seen them. We hebben het allemaal gezien. Fact, all executions had to take place outside the city. Alle kruisigingen waren buiten de stadsmuren. Nobody disputes that. Geen uitzondering. Tell me what you hear. Wat hoor je? A busy bus station, a busy road. Een druk busstation, een drukke weg. The Romans liked to crucify people
along a busy road. Romeinen kruisten graag mensen zodat iedereen het kon zien. Dus daarom langs de drukke weg. And they did it for a simple reason. En daar was een simpele reden voor. You could be next. Het was een waarschuwing. You could be next. Stop laughing. You could be next. Het was een waarschuwing. Je kunt de volgende zijn. That wasn't fair. Dat was de reden. Can we all go? Apologize. It's good. Okay. It was to warn people to deter Om af te schrikken, ja. deter people. Het was een afschrikking om mensen te waarschuwen. You could be next. Zo van, je kan de volgende zijn. There were 3 crosses at the time of Jesus' death. In de tijd van Jezus stonden er 3 kruisen. Multiple execution were normal. Meervoudige executie was normaal. Whenever the Roman general Titus Toen de Romeinse generaal Titus destroyed the walls of Jerusalem, de wallen volledig vernietigde, de muren. he crucified 500 people at the same time. Titus heeft 500 mensen tegelijkertijd laten kruisigen in die tijd. When Jesus was living in Galilee as a boy, Toen Jezus als jongen in Galilea leefde, there was a rebellion against the Romans. was er een opstand tegen de Romeinen. And some books tell us there were 1,000 people crucified simultaneously. En waarom uit die tijd vermelden dat duizenden mensen tegelijkertijd gekruisigd werden. Usually along roads. Normaal langs wegen, But Titus did crucify a lot on the Mount of Olives, maar Titus heeft ook mensen op de Olijfberg laten kruisigen. so that everybody could see and you could be next. Zodat iedereen het kon zien en wist dat hij de volgende kon zijn. The picture postcard has the crosses at the top of a hill at sunset, and it's lovely. Het zijn plaatjes, 3 kruisen op een heuveltje met zonsondergang en het ziet er gezellig uit. And it's nonsense. Maar dat is nonsens. The cross was at the bottom, and it was middle of the afternoon, not sunset. Maar het kruis stond eigenlijk heel laag en het was niet midden op de dag. Zeg maar midden op de dag, dus niet bij zonsondergang. Ja. This was a quarry. This was a quarry. Een steengroeven. It was used for Jewish executions. Hier werden de Joden geëxecuteerd. The Jews didn't crucify. De Joden kruisten normaal gesproken niet. How did they kill people? Hoe doden zijn mensen? Stoning. Steniging. If I was to be executed, Als ik zou worden geëxecuteerd, and I hope I won't be, I hope it's by stoning and not by crucifixion. ik hoop dat het dan door steniging gaat en niet door kruisiging. Stoning was over in minutes. Steniging was eigenlijk heel snel voorbij, minutenwerk. Crucifixion was good the longer it lasted. Kruisiging duurde veel langer. Hours, days, up to 4 days a crucifixion could last. Je kan een kruisiging 4 dagen volhouden. The longer, the better. En hoe langer het duurt, ja, hoe beter het was. I don't mean to embarrass you, Ik wil je niet beschamen, but people were crucified naked. maar mensen werden naakt gekruisigd. Something you may not know is they would not be buried. En wat je misschien niet weet, ze werden niet begraven. Taken from the cross and tossed to the side of the Het road. lichaam werd van het kruis afgehaald en gewoon langs de weg gegooid. So for Jesus to be buried and to be buried in a large tomb is incredibly different. Dus het feit dat Jezus werd begraven en dan nog in een hele mooie tombe was echt uitzonderlijk. 4th point. So 1 outside the city wall, De muur is genoemd. 2 beside a busy road, Tweede punt, de drukke weg. 3 at a quarry De derde punt, de steengroeven. where Jews executed people. Waar Joden dus normaal werden geëxecuteerd door steniging. 1 small point. Een klein puntje. The Damascus gate was called St. Stephen's gate. De poort van Damascus werd Sint-Stefanus poort genoemd. Who do you think was executed here? Wie denk je dat hier werd geëxecuteerd? Stephen, the first Christian martyr. Stefanus, de eerste christelijke martelaar. There was a British general called Charles Gordon. Er was een Britse generaal, die werd Charles Gordon genoemd. He was living in Jerusalem Die woonde in Jeruzalem, beside the Damascus gate. naast de poort van Damascus. He was staying in the home of Horatio Spafford, Hij woonde in het huis van Horatio Spafford. who wrote the hymn, "It is well with my soul." En dat is degene die het lied Beautiful, Het is wel beautiful. is mijn soul You geschreven. might sing it later on.
he looked over and this is what he saw. I'm going to move around. In die tijd rond en dit is wat hij zag. Skull, eyes, nose. Skull. Ja, je kan een schedel zien. Dit zijn de ogen en dit is de neus. Oh ja. En dat is de mond. Een beetje fantasie, maar Ja, die zag ik. It looked like a skull. Okay. There was an earthquake which has changed the nose and they built the bus park up a bit. door een aardbeving is de neus wat veranderd en hier is nu het busstation. Okay. It looked like a skull. Dit zijn de ogen en het is iets veranderd door de tijd. Your eyes, nose, mouth. Ja. It looked like a skull. This picture was taken 100 years ago. Dit plaatje is 100 jaar geleden geschoten. I'm sorry it's not very good quality. Het spijt me dat de kwaliteit niet heel super is. I was using my old camera. Hij heeft zijn oude camera gebruikt. Can I tell you that one group didn't laugh at that? Ik geloof dat er geen één groep is die nou gelachen heeft. Dat zijn Amerikanen. Dat ze niet So I promise you, we had you. When Jesus was taken out of Jerusalem to be executed, Toen Jezus naar buiten werd gebracht om geëxecuteerd te worden, he was taken to the place of the skull. hij werd naar de plaats van de schedel gebracht. Something like this or this. Zoiets als dit of dit. The sun is pretty good this morning. De zon is krachtig vanmorgen. You can't see the left eye easily. Je zou het linkeroog kunnen zien daar. Part of the nose, Een stukje van de neus and the sun is shining into the right eye, en de zon schijnt in het rechteroog, which is not quite as good. die je niet zo duidelijk ziet. You'll get a chance to take a photograph in a minute. Je kan straks een foto nemen. I promise not to rush you. Ik zal je niet opjagen. But General Gordon wasn't looking from here. Generaal Gordon keek verder af, He was looking from Jerusalem. vanaf de muur in Jeruzalem. How many people have walked the walls? Hoeveel mensen hebben op de muur gelopen? Will they get a chance to do that? No. No. Okay. If you were walking the walls, you would get a better picture. Als je op de muur zou lopen, zou je het plaatje beter zien. My best picture was taken from the bus station. Het beste plaatje dat ik ooit geschoten heb was vanaf het busstation. I thought they were trying to kill me. They drove at me. Ze probeerden me dood te rijden, had ik het idee. I got some lovely photographs. Ik heb fantastische foto's. I asked one person, could I climb onto the roof of the bus to get a better one? Ik heb iemand gevraagd om op het dak van de bus te klimmen om een betere foto te maken. And he said no. En hij zei nee. Ah. 3 crosses in Luke's gospel. 3 kruisen in het evangelie van Lucas. 2 criminals 2 criminelen with a different attitude. met een verschillende mentaliteit. One, do you use the word sneer? Ja, het is een nasty remarks. Yeah. One person sneered at Jesus. Eén persoon maakt rotte opmerkingen. You said you could save yourself, come down from, sorry, Yeah. you said you could save others, come down from the cross and save yourself. Je zei dat je anderen kon redden, nou red jezelf dan maar. If Jesus had done that, Als Jezus het had gedaan, he couldn't save us. dan had hij ons niet kunnen redden. On the other side of the cross, Aan de andere kant van het kruis van Jezus there was a criminal with a different attitude. was een ander soort crimineel. Only found in Luke's gospel. Je kunt alleen de Lucas evangelie lezen. He looked at Jesus and said, Hij keek naar Jezus en zei, remember me when you come into your kingdom. herinner mij wanneer je in je koninkrijk komt. And Jesus said, today you will be with me in paradise. En Jezus zei, vandaag zul je met mij in het paradijs zijn. Think of this as a new idea. Denk er eens aan, even een nieuw concept. Conversion is coming from one side to the other. Bekering komt van de een naar de andere kant. From disbelief and Van cynicism, ongeloof en cynisme. to simple faith. Aan de ene kant ongeloof en cynisme, aan de andere kant eenvoudig geloof. I was converted when I was 25. Toen ik 25 was, ben ik tot geloof gekomen. My wife at the same night. Mijn vrouw dezelfde nacht ook nog. Oh, you're romantic. In different places. Hoezo nog op verschillende plaatsen. I was known as somebody who could rip Christians apart, Ik was bekend om christenen gewoon af and te I was slachten. good at En it. ik was er goed in. When an evangelical minister came to our area, Toen een evangelische ministry naar ons gebied kwam, my wife was keen to go to church, and I went with her. mijn vrouw ging graag naar de kerk en ik ging mee. After a period of months, Na een paar maanden, at a special service, bij een speciale dienst, I realized she'd become a Christian. She was born again. toen bedacht ik van hé, ze is christen geworden, ze is opnieuw wedergeboren. Without my permission. Met mijn toestemming.
I was shocked. I was surprised. Ik was in shock en verbaasd. We came home and we talked and talked and We talked. kwamen thuis en hebben heel veel gepraat. And I began to think with my head about what Christ had done for me.